Ho, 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 wat gezellig dat je kijkt. Beste jongens en meisjes, dames en heren, familie, vrienden, een vrolijk kerstfeest. En wat heb ik daar? Ik heb een bezoekje hier. Dames, kom er gezellig bij. Hey, wat leuk. Zullen we gewoon wat zingen? Wat zullen we doen? Ja, zeker. Jingle bell. Jingle bell. Ha, ha. 1, 2, 3. And dashing through the snow on a one-horse open sleigh. Fields of fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What's the fun it is to ride and sing the same song tonight. Hey, Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.